Al deze boeken hebben één ding gemeen. Ze gaan over vastelavond. Dat vind ik echt een fantastisch feest, al vanaf dat ik een jongske was. Ik kan daar helemaal in opgaan. Al rap waren er het waar ik ook helemaal in op kon gaan. Dat waren lezen. Die twee dingen moesten een keer samen gaan. Verhalen en vastelavond. Daarom ben ik in de Nederlandse literatuur gaan zoeken naar verhalen over vastelavond in Limburg. Onder de bemoste bogen van de oude stadsmuur stond een meisje saxofoon te spelen. Zacht drukte ze de tonen één voor één het instrument uit, zoekend naar een melodie waarin ze paste. Zo begint het boek Wals met Maria van chef Bochman over vastelavond in Maastricht. En hij schreef er meteen nog twee bij. Samen is dat ene grote roman over carnaval in Maastricht. Chef Bochman maakte een feest ervan. In Vuilbeuk speelt vastelavond op de achtergrond. Hier is het belangrijkste van alles. Kleur, vuilleetjes, sfeer. Dat beschreef chef Bochman hier. Mijn oma vierde vastelavond in Remun, maar daar vertelde ze nooit veel over. Dus ik was heel blij wie gebogen vond over vastelavond in Maastricht 1926 van Matthias Kemp, De Bonte Storm. De bonte storm raast. De komende en gaande stromen van maskers en gekken passeren elkaar vrij ordelijk, rechtshoudend, om hun eigen ritme door te veel botsingen niet in te boeten. In het boek gaat het om een jonge man en een jonge dame. Dat moet een stel waren, hebben de moeders bedacht. Dat gaat gebeuren, maar met vastelavond vlot dat niet helemaal. Beetje drama, maar uiteindelijk komt het goed, dan is de bonte storm gaan liggen. Tijdens vastelavond ben je niet verkleed als iemand anders. Tijdens vastelavond ben je eindelijk jezelf. Dit is het begin van de grote carnavalsroman Naar de overkant van de nacht van Jan van Mersbergen. De pater zegt, je bent nodig hier, je moet de mensen overzetten. Dat is wat ik ga doen. Ik ben de vastelavonds veerman. Het feest tijd hier weer gans op de voorgrond. Maar ook de dramatische problemen van Ralf, de hoofdpersoon. Hij zoekt troost, oog in vastelavond in Venlo. De kunt het schon horen in het liedje dat Frans Pollux over dit boek geschreven heeft. De overkant van de nacht begon. Onze Ralf gaat naar de overkant van de nacht. Veel lezers verblijven achter zonder te weten wie. Maar er zijn genoeg verhalen voor en over vastelavond. Die staan allemaal in het boek dat ik gemaakt heb. Lekker lezen met vastelavond dus.